Het is een bijzonder jaar voor muziekvereniging Moed en IJver. Het gezelschap uit Blitterswijk bestaat namelijk 100 jaar. En dit werd gevierd met onder andere een brunch op het Dorpsplein, waar 100 jaar aan herinneringen en geschiedenis kon worden opgehaald. Een geschiedenis van 100 jaar is natuurlijk fantastisch, dat we dat zo lang volgehouden hebben. En dat kan alleen maar door de inzet van diverse mensen die ooit het initiatief genomen hebben om een fanfare op te richten. Maar ook vooral de mensen die het elke keer aangedurfd hebben om met de tijd mee te gaan en dingen aan te passen. Want anders hou je het zo lang niet vol. De brunch was niet de enige activiteit. In juni werd in de Schouwburg een groot galaconcert gegeven en vorige week stond er een quiz op het jubileumprogramma. We hebben vorige week zaterdag 20 groepen flink zitten quizzen en puzzelen thuis om alle vragen te beantwoorden. En vandaag mochten we voor de eerste keer de beker uitreiken aan de winnende groep. De vragen die beantwoord moesten worden gingen alle kanten op en ze hadden bijna allemaal een link met Blitterswijk. Maar daar werd het niet makkelijker op. Het was heel moeilijk. Van A tot Z was het heel moeilijk. We waren met een man of 20. We hebben echt alle vragen opgezocht, bekeken, nagevraagd bij de oudere generatie. De jongere generatie zijn allemaal op de fiets door het dorp geweest om alle foto's te zoeken. Het was echt moeilijk. Ja. Een van de vragen was uit welke vereniging de huidige fanfare is ontstaan. Zangvereniging Moed en IJver was de basis voor de huidige 35 muzikanten tellende muziekvereniging. En het is echt een gemêleerd gezelschap. Het zijn mannen, vrouwen, jongens en meisjes. De jongste is 11 jaar, de oudste die is 81. Dus wat dat betreft is het heel divers. En dan hebben we nog in de jeugdopleiding waarvan ze ongeveer met 6 jaar kunnen tot een jaar of 12. Waarna ze langzaam door kunnen stromen naar de grote fanfare. Dus wat dat betreft gaat het alle kanten op. En met deze jeugdopleiding ziet de toekomst er gezond uit. Absoluut. We hebben een eigen muziekopleiding. We zijn daar een aantal jaren geleden mee begonnen. Die wordt hier rechts van ons in de basisschool wordt die muziekopleiding gegeven. En ik moet zeggen, sindsdien hebben we echt heel veel aanwas. En die zorgt ervoor dat ook misschien wel de komende 100 jaar we kunnen blijven bestaan.